Scrotumkikker. Heb je nog gewerkt of... Nou ja, ik ben druk aan het solliciteren, kerel. solliciteren waar? Nou, ik heb laatst nog gesolliciteerd in kolenmijnen in Zuid-Limburg. De kolenmijnen? Ja joh, maar dat is uitgelopen op een fiasco, hè. Nou, vertel. Nou, ik zat daar met die personeelsmanager van de kolenmijnencentrale. En die vroeg aan mij, heb u ook altijd gewerkt met zo'n helm op met een licht erin? En wat zei je toen? Ik zeg, nee, natuurlijk niet, want ik werk alleen maar in de dagdienst.